Vandaag bij mij in de vleugel het jonge muzikale talent Floren Hendricks. Mijn speciale gast. Ze veroverde heel Nederland in 2007 met haar zegen en Op zoek naar Evita. Inmiddels heeft ze vele grote musicalrollen gespeeld. Het is een absolute musicalster. Brigitte Heitzer. Dit is Lef. Dankjewel, Suzanne. Hi Brigitte. Hallo. Fijn dat je er bent. Dankjewel. Brigitte, als je zo hard moet werken, ook in die musicalwereld, en je hebt ook nog een gezin met 2 kinderen, is dat niet een hele moeilijke combinatie? Ja, het is niet makkelijk, nee. Maar net als je het vindt, als je de combinatie vindt, dan denk je, oh, dit is puur geluk. Ja. Hier doe ik het voor. Maar het is af en toe inderdaad wel wat zoeken. Als je te veel op de planken staat, voel je geen goede mama. En als je heel veel thuis bent, denk je, oh, ik zou toch ook wel weer eens willen zingen. Dus het is altijd, die balans is moeilijk, ja. Suzanne, jouw minuut. Wat ga je voor ons spelen? Clair de Lune van Debussy. Waarom deze keuze? Debussy is een Franse impressionistische componist. We denken bij klassieke muziek niet gelijk aan impressionisme, maar dat is ook een deel van klassieke muziek. Kun je je voorstellen aan Monet, allerlei kleuren, aquarelkleuren die door elkaar schilderen. En daarna komt ook de muziek. En die maakt ook zulke aquarellen aan de piano. Dus dit is een aquarel aan de piano. Maar wat ik bijzonder mooi in dit stuk vind, Clair de Lune, betekent maneschijn. Hè, dus die mooie waterachtige kleuren door elkaar. Maar het mooiste in het stuk is dat hij in terzen schrijft. Dus deze... Of... klanken. En deze klank is eigenlijk de klank van het hart. De klank van het gevoel. De klank van de warmte, van de omarming. Dus het begint eigenlijk met een omarming. En daarom is dat mijn keuze.
mooi. Ja. Brigitte, Ja. ja, je hebt het net over je eigen gezin gehad eigenlijk, heel kort. Welk gezin, kom jij uit een muzikaal gezin zelf? Ja. Vroeg als kind al met muziek opgegroeid? Nou, dat was verplicht, ja. Verplicht? Ja, dat was verplichte kost, anders mochten we niet op stap. Ja, nee, dus we moesten... Maar werkt het dan Me- ook niet demotiveren? Jawel, oh, verschrikkelijk. Ja, wat ik allemaal heb gedaan om geen pianoles te hoeven volgen. Ja, dat ging tot je handen inpakken met verband en... Ik kon niet oefenen. Oh nee, dat was echt... Nee, maar uiteindelijk ben ik echt heel blij dat mijn ouders ons... ja, ze wilden gewoon die basis. Mijn moeder heeft vroeger altijd van alles willen spelen qua muziekinstrumenten. Dat kon niet, groot boerengezin, 8 kinderen. Er was geen geld, geen tijd hè, om scholing te volgen. En zij dacht van, maar mijn kindjes, Die moeten dat die wil ik dat meekrijgen. meegeven. Ja. Dus Ja. we gingen gewoon naar de muziekschool in Voeren, in Schravenvoeren. Ja. En dan gingen wij iedere zaterdag, reed mijn moeder geloof ik 8 keer op en neer naar Voeren. Van pianoles naar solfège, naar... ik heb nog hobo gespeeld op mijn blauwe maandag. Dat was geen succes trouwens. Nee, was niet goed. Piano heb je dus langer gespeeld. Ja. Waarom, doe ik nog wilde je, wel. waarom wilde je die hobo gaan spelen? Weet je? Dat is een goede vraag. Ik denk omdat mijn vriendin zei, misschien moeten we dat doen. Toen dacht ik, ja, gaan we dat doen. Maar nee, zij viel altijd flauw als ze aan het spelen was. Dan viel Judith altijd op de grond. Oh, dat is niet handig, hè? Nee, dat was allemaal niet... En ik mocht thuis ook op een gegeven moment niet meer oefenen. Dat werd niet gewaardeerd. Heb je lang piano Ja. gespeeld? Ja, ik speel nog wel piano, ja, eigenlijk al. Dus vanaf mijn 6e, denk ik, Ja. of 8e, begonnen we thuis met privélessen en ook op de muziekschool dan. Ja. En nu probeer ik het met mijn kindjes en zelf te oefenen. Hoe ga je Ja. dat nu dadelijk zelf met je kinderen doen? Want dat is natuurlijk wel... Ga je ze ook zeggen, nee, maar jullie moeten naar die muziekles doen? Oh, ik weet het niet. Je hoort wel eens dat ouders zeggen van... oh, maar zo ga ik het niet doen zoals mijn ouders het hebben gedaan. En dan zit je toch en dan doe je toch hetzelfde. Dus ik zeg niet dat ik het nooit zo zou doen... maar ik weet wel dat ik heel dankbaar ben dat ik dat ik de muziek om me heen heb. En Ja. dat mijn ouders dat belangrijk vonden. Dus ik zing veel met hun, ik luister veel liedjes, we dansen veel. Ja, ik kruip achter de piano en dan gaan we samen musiceren. Wij gaan nu luisteren naar ons muzikale talent, Floren Hendricks. Ik ben Floren Hendricks. Ik heb de 4e divisie gewonnen. Ik kom uit Sittard en speel bij Harmonie Sint-Joseph Sittard. Het was een soort uitdaging. Het leek me gewoon leuk om mee te doen. En ja, kijken wat de jury ervan vond hoe ik speelde. Ik ben daar begonnen toen ik 2 jaar horen speelde. Mijn ouders die hebben ook altijd daar gespeeld. Dus daarom dacht ik, dan doe ik ook maar eens mee. Mijn hele gezin speelt ondertussen mee. En ja, nou zit ik al in het hoogste orkest van de Harmonie. En nou speel ik al 3 of 4 jaar bij de Harmonie. Het is leuk omdat je met een hele groep kan spelen. En omdat je bent met jouw instrument ben je met meerdere en niet alleen. Ja, ik zing ook en ik ski graag en sport graag. En ja, dat is het eigenlijk. Ja, ik probeer zoveel mogelijk van die radiomuziek te zingen, maar ook soms klassieke muziek.
Te gek, prachtig gespeeld. Floren, wat ik me altijd... Hoe kom je nou bij het instrument? Hoe maak je nu die keuze? Ja, dat is eigenlijk een lang verhaal. Want ik speelde eigenlijk speelde ik eerst viool. Maar toen had ik op een gegeven moment had ik daar geen zin meer in. Ik weet niet precies waarom. Maar toen ben ik... Vond je het gewoon niet meer leuk? Ja, volgens mij wel. En toen ben ik geswitcht naar horen. Eigenlijk gewoon spontaan, zonder eigenlijk echt een reden. En toen het kwam bij de eerste les. En toen vroeg de leraar natuurlijk waarom ik dat ook had gekozen. En toen zei ik van ja, het rijmt ook op mijn naam. Floren Horen. Dus daarom, ja. Dan heb je ook wel een Twitter-account, @FlorenHoren. Ja, Dat is dan wel heel snel. Jij speelt bij de Harmonie Sint-Jozef in Sittard. Ja. Spelen meer mensen van jouw familie daar? Ja, het hele gezin speelt er mee. Vader, moeder, broer en zus. Broertje en zusje. Die spelen mee. En het is heel gezellig. We gaan er elke dinsdag en vrijdag hebben we repetitie. Dus jullie spelen allemaal samen in dat orkest? Ja, we spelen allemaal samen. En concerten is natuurlijk het leukste om te doen. Ja, we hebben dit weekend nog 2 concerten. 2 dinnerconcerten. En ja, het is hierna meteen. Dus het is een erg druk weekend. Dus je bent al een hele drukke muzikant. Is het nu ook niet zo dat op een gegeven moment bijvoorbeeld jouw vader zegt van... je moet wel bij de harmonie komen spelen? Nee, dat gaat vanzelf. Want als je bij ons bij de muziekschool zit, na bepaalde jaren kun je dan, ga je vanzelf bij de harmonie eigenlijk. Dan ben je al aangemeld, zeg maar, en dan ga je dan meespelen vanzelf. Het is niet dat iemand zegt van, je moet nu meekomen doen. Dat is niet. Hoeveel studeer je nu? Ik probeer het elke dag te doen. Dat moet je van je vader zeker? Nee, niet van mijn vader, van de leraren. Ook een beetje van mijn vader. Maar, Brigitte moest dat van haar ouders. Ja. Ik probeer het elke dag te doen, maar dat lukt natuurlijk niet elke dag, want met school en zo. Maar als ik het doe, dan is het tussen een half uur en 3 kwartier op de dag. Iedere dag, dat probeer je. Wat doe je voor school? HAVO, Trivianum. Ja, dan komt natuurlijk dadelijk toch een keer een moment, maar dat duurt nog wel even. Alleen je bent inmiddels 15, dus moet ook vroeg... 13. Ben je pas 13? Ik ben 13. Nou, maar je moet dadelijk toch een keer keuzes gaan maken. Denk je dat je ooit daar jouw beroep van wil maken? Dat is wel de bedoeling, ja. Ben ik op het moment een soort van mee bezig. Ik ben een vooropleiding aan het doen op het conservatorium. En het is wel de bedoeling dat ik daar mijn beroep van maak, ja. Ja, net zoals hoe Brigitte dat ooit gedaan heeft. Ja. En dan absoluut die horen? Ja, geen trompet of zo. Nee, dus dat is geen... Je gaat ook nooit meer terug naar de viool? Nee, dat sowieso niet. Nee, hoe was het nu om wel met die prachtige strijkers van de Philharmonie in Nederland te spelen en met Suzanne en de vleugel? Want dat is toch even een andere klankkleur dan dat je gewend bent. Zoals zij het spelen heb ik nooit gespeeld, maar... Wat vond je daarvan? Ik vond het heel goed hebben gespeeld en ik vond het heel mooi samen klinken ook zo. Oh, dus je vindt het toch wel mooi om met strijkers ook te werken? Ja. Ik heb niks tegen strijkers, maar... Oh, gelukkig maar. Nou, dat is toch goed nieuws voor hem, hè? Ja. Hoe vind je dat, Brigitte, dat de kinderen al zo jong ook concoursen doen en dergelijke? Vind je dat juist heel erg goed? Ik vind het knap dat je durft. Dat vind ik. Ja. Ik moet er niet aan denken. Toen ik 13 was, deed ik hele andere dingen als überhaupt denken aan op een podium staan en voor mensen spelen. Ik vind het super knap. En zolang jij het leuk vindt, moet je dat doen. Ja, Dat denk ik. Dat is het belangrijkste. Je hebt je meegedaan in de concours. Krijg je dan ook tips van wat beter kan of wat je anders zou kunnen doen? We nemen het altijd op met de telefoon en dan gaan we de eerstvolgende les naar de leraar en laten we het horen. En dan geeft hij tips van wat ik nog beter kan doen. Ja. En als ik dat dan goed deed, dan zegt hij ook dat ik het goed deed. Dus. Ja. We gaan nu weer genieten, want ze gaan spelen Libertango van Piazzolla, het prachtige strijktrio van de Philharmonie Zuid-Nederland.
Suzanne, wat is dat toch altijd met Piazzolla? Dat grijpt altijd meteen. Hoe kan dat nou? Het grijpt je meteen. Ja. Nou, ik denk dat het aan de oorsprong van de muziek ligt. Die ligt namelijk in Argentinië. In de volksdansmuziek. En de Zuid-Amerikaanse temperament. Dus het ligt dicht bij het gevoel en dans in één. En Piazzolla ging dan wel naar Europa, naar Parijs, om er echt kunstmuziek van te maken. En daarom is het dus mogelijk dat we Piazzolla ook als klassieke muziek horen. Maar de oorsprong, de ziel, is nog duidelijk aanwezig. Ja, fantastisch. Brigitte, Ja. wat is nou, je speelt ook toneel. Wat is nou Ja. voor jou het grote verschil tussen musical en toneelspelen? Ja, niet Los- zingen. Ja. Ja, los van het feit niet zingen, maar dat bedoel ik dat meer persoonlijk voor jou, als prettiger. Nou ja, als je een toneelstuk... Het lekkere is, als je toneel speelt, ben je de zorg van je instrument heel even kwijt. Ja. Dus dan is het niet zo erg als je een keer verkouden bent, of als je niet goed hebt geslapen, of als je denkt, oh, mijn strot is moe. Zo'n dik, weet je wel, als je veel Ja. hebt gezongen, kan je echt zo'n moe stem hebben. En dat maakt met toneel helemaal niet uit, want je hoeft alleen maar te praten, je hoeft geen hoge Q te zingen, weet ik veel. Dus dat voelt wel dan een soort, het is een zorg minder. Maar je bent na 6 maanden toeren, denk je, ik wil zingen, ik wil weer zingen, ik wil Ja. weer die muziek en ik wil toch weer, ja, je wil je instrument gebruiken. Ja, dus Als je het nu, is... als je nu Kan een niet keuze kiezen. zou moeten... Nee, ik kan niet kiezen. Kun je Nee, niet kiezen? nee. Musical is echt... Musical is de ultieme vorm waarin alles samenkomt. En, Ja. maar ik vind het... Ik bedoel, er komen soms kansen op je pad om een heel mooi toneelstuk te doen. Ja, dan moet je dat doen. Dan ga ik niet zeggen van nee, ik wil toch liever zingen. Nee, ik wil alles proberen. Ja. Het programma heet Lef. Floren is er klaar voor, dat weet ik zeker. Maar die week voordat dat we het gaan doen, wat voor lef ga je tonen? Wat ga je doen? Oh, ik weet, ja, ik ga het lef wel tonen. Ik ga een Canción de Cuna zingen om een beetje in de Latijns-Amerikaanse sfeer te blijven. Ik vind de klanken en de spanning in de akkoorden vond ik zo mooi toen ik dit stuk hoorde. Mijn zanglerares stuurde mij door en ze zei, moet je dit eens luisteren. En ja, ik ben dit jaar ook mama geworden, dus ik had meteen gewoon zo'n soort klik met dit nummer. En gewoon een heel mooi Spaans gezongen, ja, muziekstuk. Ja, Canzone Wiegelied. Cuna. Wiegeliedje, Wiegelied. slaapliedje. Cradle Ja, Ja, ja. maar ik ben ja. heel erg benieuwd. Ik ook. Wij gaan ons klaarmaken. Inderdaad, een prachtig slaapliedje gezongen door Brigitte Heitzer. Begeleid door Susanne Hardik aan de vleugel. Strijktrio van de Philharmonie Zuid-Nederland en Floren Hendricks op horen. Dit was Lef voor deze week. Heel graag tot de volgende keer.